We duiken in de Stadsbeek van Enschede. Hoe staat het er eigenlijk mee? Ja, en Hugo de Jonge moet voldoen aan een WOP-verzoek van Nieuwsuur, volgens de rechter. Maar wat is nou zo'n WOP-verzoek eigenlijk? Hartgang 053 is hard op weg om jongeren in Enschede weer een vliegende start te geven na corona. Ja, en FC Twente speelde 2-0 tegen HSC 21. Het is woensdag 7 juli, dit is 1 Twente vandaag. 1 Twente. 1 Twente vandaag. We beginnen met de gemeenteraadsvergadering van gisteravond in Enschede. Na 4 uur vergaderen nam die vergadering namelijk een nogal bizarre wending. De energievisie van Enschede werd door een meerderheid helemaal weggestemd. Wilco Lauwers, verslaggever, die zat bij die vergadering. Wilco, in jouw verslag over die vergadering schrijf je dat het een knotsgekke avond was, hè? Kun je uitleggen waarom? Ja, dat heeft er ook zeker mee te maken hoe die avond al begon, hè. Er waren een aantal partijen die wilden, waaronder de VVD, hè, dat is toch ook opvallend, een coalitiepartij die dat zegt. En CDA voorop, die wilden eigenlijk helemaal niet dat dit stuk behandeld werd. Omdat er onlangs een uitspraak is geweest van de Raad van State. Dat gaat over normen van windmolens in Nederland. En die kloppen niet helemaal. Of de onderbouwing voor die normen, die klopt niet helemaal. Dat is een heel technisch verhaal, maar dat betekent wat voor de komst van windmolens. En wat dat precies betekent, dat moet nog worden uitgezocht. Dus omdat er zoveel onzekerheid is, hebben die partijen gezegd, ja, het heeft helemaal geen zin om dit stuk nu in behandeling te nemen. Nu gaan we allerlei besluiten misschien nemen over windmolens, waarvan we achteraf niet weten wat dit voor gevolgen heeft. Laten we dit over de zomer tillen, dan hebben we misschien iets meer tijd om dat even goed in kaart te brengen. Maar ja, daar wilde een meerderheid en vooral de coalitiepartijen niet aan, want er moet vaart worden gezet op die duurzame ambities van Enschede. Dat staat in dat document van wat gaan we nou doen? Hoeveel zonnepanelen, zonneparken, hoeveel windmolens, dat soort dingen. Ja, dat is de energievisie. Ja, je hebt een soort einddoel. Hè? In Enschede is dat een verdubbeling van de aandeel duurzame energie van 8-16%, even uit mijn hoofd, in 2030. En dat is ook jouw bieding voor de regionale energieplannen. Ja, en daar willen de coalitiepartijen, met name D66, ChristenUnie, PvdA, maar ook een GroenLinks die in oppositie zit, die willen daar heel veel vaart mee maken. Want er is niet heel veel gebeurd op dat terrein de afgelopen jaren. Dus ze vinden, ja, we moeten er snel doorheen. Dus moest dit stuk gisteravond behandeld worden, zodat het voor de zomer weg kan. En dan kunnen bijvoorbeeld plannenmakers ook een vergunning vragen voor bijvoorbeeld een zonnepark. Dus gisteravond moest het eigenlijk gebeuren. Ja. Dat is die visie, waar de kaders worden geschept. Waar komen de zonneparken? Waar komen de windmolens? En hoeveel precies? Nou, ongeveer, zeg maar, de kaders daarvoor moesten duidelijk gaan worden. Moest een hamer op worden getikt. Maar dat gebeurde uiteindelijk niet. Nee, want het komt. VVD en Burgerbelang hebben een amendement ingediend. Dat is een voorstel, een aanpassing van de energievisie. En daarna hebben ze gezegd, windmolens mogen hier niet hoger worden dan 150 meter. Mm-hmm. Nou, de verwachting was dat het niet ging halen. Tenminste, die sfeer proefde hier wel een beetje in de gemeenteraad. En opeens werd het met een minimale meerderheid werd het wel aangenomen. En toen was ze de bom. Misschien is het goed om even een blik in die burgerzaal, waar al die raadsleden bij elkaar zaten gisteren, de plenaire zaal waar ze aan het debatteren waren, even te kijken, want er werden nogal scherpe bewoordingen gebruikt. 150 meter molens worden gelimiteerd, maar er geen beleidsregels voor komen. Ik heb het gevoel dat er aardig wat klappen van de molenwieken bij collega's zijn beland. Hier staat een behoorlijk ontevreden coalitiegenoot. Ik zie weinig steun voor de amendementen, waardoor we nog enigszins wat ambitie zouden kunnen halen. Meneer Wessels. Uiterst teleurgesteld. En als ik GroenLinks in deze coalitie was geweest, had ik nu gezegd, dit is niet meer te doen. Echt een hele, hele grote deceptie. En echt een hele grote klap naar iedereen die na ons komt, naar de volgende generaties. Onbestaanbaar wat we hier in deze raad allemaal niet doen. Ook het kieteltje van de heer Van den Berg heeft zeker niet in zijn voordeel gewerkt. Hier staat iemand met net zoveel teleurstelling. Misschien dat we inderdaad geen stap vooruit zetten, maar een stap achteruit zetten. Ook wij gaan ons even beraden wat we hier nu mee moeten gaan doen. Schorsen. Ja, dank u wel, voorzitter. We hebben even met een aantal partijen bij elkaar gezeten. PvdA, ChristenUnie, D66. We hebben even goed nagedacht wat hier vanavond gebeurd is. En we hebben ook even goed nagedacht wat hier nu overblijft van de energievisie. En we zijn tot de conclusie gekomen dat dat voor ons te weinig is. En wij zullen tegen deze energievisie stemmen. Goed. Mevrouw Hummels. Ja, voorzitter, ik sluit me aan bij de woorden van de heer De Rode. Ook wij gaan tegenstemmen. Goed. Meneer Wessels. Ik zal daarin meegaan, maar ja, ik vraag me echt af wat deze coalitie op deze manier naar van zin heeft. Dat heeft u gezegd. Meneer Subban, u heeft ook al gesproken, maar gaat u gaan? Hetzelfde woord als GroenLinks. Meneer Kerkwijk.
D66 wat geacht tegengestemd hebben of te gaan stemmen. En we vragen in ieder geval het college om met een hele spoedige reactie te komen hoe ze met deze situatie om zal gaan. Meneer Nijhuis. Ja, voorzitter. De VVD gaat natuurlijk voorstemmen. Want ik bedoel, ik begrijp deze wending ineens niet. We hebben nu juist met z'n allen gezegd van voor de zon doen we het en voor alle andere dingen. Dus natuurlijk gaan we voorstemmen. De stemverklaringen zijn geweest. Wie is er voor het geamendeerde voorstel? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Ja, 10 voor, de overige tegen. Daarmee heeft het het voorstel niet gehaald. Dan heeft het ook geen zin om de moties over dat voorstel te behandelen. Ja, het gaat hier dus over de energievisie van Enschede. Dit zijn heel veel woorden van politici. Wat ik hiervan begrijp, even als buitenstaande die daar niet bij was, Wilco. Enschede moet met een energievisie komen. Daarin staan ook dat er ook windmolens genoemd. Ja. Nou, vlak voordat die over die visie wordt gestemd, wordt er een wijzigingsvoorstel gedaan voor die visie, waarin wordt gezegd, windmolens oké, maar max 150 meter. Dat wijzigingsvoorstel, een amendement, die haalt het. Waarmee die visie dus verandert. De windmolens worden max 150 hoog. En dan verandert in één keer het speelveld en zeggen raadsleden, ho, maar wacht even, dan stemmen wij niet voor deze energievisie. En dan haalt de hele energievisie het niet. Dus oftewel, helemaal geen windmolens en geen zonneparken, want er is nu niks duidelijk. Ja, dat klopt. Dat is dus de knotsgekke wending. Hè. Je hebt in een coalitie toch vaak wel afspraken. Hè. Je weet van elkaar wel ongeveer wat je gaat doen. En op dit moment, dit amendement, wat wordt aangenomen van die 150 meter hoge windmolens maximaal, dat was niet helemaal voorzien. En je ziet dan ook de irritatie bij coalitiepartijen ontstaan. We zagen Jasper Kijkwijk, de woordvoerder van D66 op dit gebied, die echt geïrriteerd is. Die zegt van ja, dit gaat ons te ver. In eerste instantie wilde hij meestemmen onder protest, omdat je toch iets moet doen op gebied van duurzame energie. Maar je ziet aan andere partijen dat er een soort verslagenheid is. Ze weten even niet hoe ze ermee moeten omgaan. Er is een schorsing gebeurd en je ziet dan een paniek. Er worden koppen geteld, want van tevoren was duidelijk PVV, CDA, Enschede Anders, hè, wat andere kleine partijen, die gaan, en ook GroenLinks zelfs, want die vinden het nooit ver genoeg gaan, die gaan niet meestemmen met die energievisie. Dus eigenlijk is er alleen steun vanuit de coalitie. Als die coalitie daarin breekt, is er dus helemaal geen steun. En dat zie je gebeuren. Coalitiefracties zijn bij elkaar gaan zitten, hebben gezegd, ja, wat gaan we eigenlijk doen? Ja, en die hebben dus uiteindelijk tegengestemd. Ik moet wel bij zeggen dat ook dat amendement van die 150 meter hoge windmolens, ja, er waren op dat moment 3 GroenLinks-raadsleden niet. Hè? 2 vanwege ziekte, een andere die was eerder weggegaan. En uitgekikt, als er eentje van hun bij was geweest, dan had was er een staking van de stemmen geweest, was het gelijk geëindigd en hadden ze donderdag opnieuw moeten stemmen. Ja. Dan kun je je voorstellen, is die irritatie er ook, maar heb je 2 dagen om er met elkaar over te praten en om tot een oplossing te komen. Maar dat kon dus nu niet. En je ziet dan de emotie misschien wel de overhand nemen. Ja, onvoorstelbaar. Want je ziet ook Joost Nijhuis, VVD-raadslid, die het amendement volgens mij heeft ingediend. Dus die wil minder hoge windmolens. En vervolgens ziet hij de hele energievisie daardoor van tafel gaan. Had hij misschien ook niet helemaal zien aankomen. Nee, ze isoleren zichzelf eigenlijk ook ermee. En hun wethouder, ja, of niet hun wethouder, die van burgerbelangen, Niels van den Berg. Want die wil graag ook zijn visie gepresenteerd zien. En dat gebeurt nu ook niet. Nou, een van de coalitiepartijen die in ieder geval ook die energievisie van tafel hebben gestemd is D66. We hebben fractievoorzitter Gert-Jan Tillema aan de lijn. Gert-Jan, goedemiddag. Goedemiddag. Voelt het voor jou ook als een knotsgekke avond? Ja, toch ook wel. Ja. Toch ook wel? Ja, nou ja, niemand had dit script zo voorzien. Tegelijk wisten wij van tevoren, er is heel veel overleg geweest binnen de coalitie, ook veel constructief overleg. Daar zaten nog wel rafelrandjes aan. Maar bij iedereen zat van tevoren wel het gevoel van dit moet wel goed komen. Er was dan wel een beetje druk van de vergadering zelf voor nodig, maar dat liep dus anders. Maar had je, want er is, heeft bij jullie in de partij ook een beetje een aparte wending plaatsgevonden. In de eerste instantie zouden jullie mogelijk voor de energievisie stemmen, dan maar met lagere windmolens, want we moeten door. En uiteindelijk was het toch tegen. Ja, dat klopt. Kijk, wij hebben van tevoren natuurlijk ook wel bekeken van wat gebeurt er nou, want die motie is wel eerder benoemd door Joost Nijhuis, alleen hij zou niet ingediend worden. En toen hebben wij de afweging gemaakt van wat blijft er nou nog over van die energiedoelstellingen. We moeten wel vooruit.
En als je geen visie hebt, dan is dat nog veel onzekerder. Dus was onze eerste inschatting, als we daar nu wel mee instemmen, dan kunnen we in ieder geval een aantal stappen maken. En dan moeten we bijvoorbeeld bij de onderhandeling straks hopen dat we in een situatie zitten waarin we dat kunnen omhoog onderhandelen, om het zo maar te noemen. Maar we hebben toen geschorst op verzoek van de Partij van de Arbeid. Wij zijn toen als drie coalitiepartijen bij elkaar gaan zitten. En toen hebben we toch nog eens het rekensommetje gemaakt. En toen kwamen we tot de conclusie dat het verstandiger is om niet met visie in te stemmen. Wat doet het met de verhoudingen in de coalitie, Gert-Jan? Het is niet zo. We zijn allemaal nog on speaking terms met elkaar. Het is natuurlijk leuker als je er met elkaar uitkomt. De avond ervoor hebben we de zomernota besproken. Dan komen er ook echt wel verschillen tussen partijen boven tafel. Het is een brede coalitie. Maar daar kwamen we goed uit. Nou, daar heb je natuurlijk liever ook op zo'n dossier als dit. Maar het is niet zo dat we rollenbollend over straat gaan. Ik kan me voorstellen dat er misschien wel met een deur wordt geslagen, of dat iemand een keer met een vuist op tafel slaat. Er is natuurlijk ook wel een discussie die al een paar jaar speelt, hè? Waarvan de verhoudingen ook al bekend zijn, dat die in de coalitie niet helemaal op één lijn liggen, als je kijkt naar burgerbelangen en VVD tegenover de andere drie, waaronder jullie. Nee, dat klopt. Volgens mij heeft Jasper Kerkwijk, mijn fractiegenoot, heeft dat ook keurig verwoord door aan te geven, ja, je moet daar ook een beetje respect voor elkaars standpunt hebben. En dat betekent ook dat je niet alles naar je eigen hand, je kunt niet op alles je zin krijgen. Dat past gewoon niet. Dus je moet elkaar wat ruimte gunnen. Nou, voor een deel zat die ruimte er. Maar ja, door die amendementen, wij hebben zelf ook een aantal amendementen op tafel gelegd. Een belangrijk amendement daarbij was dat als je bijvoorbeeld vanwege 250 naar 150 meter hoge windmolens zou gaan, dat je dan alternatieven moet aandragen, omdat je met 150 meter hoge windmolens minder energie opwekt. Nou, dat amendement heeft het niet gehaald. En als dan een amendement van 250 naar 150 maximaal het wel haalt, ja, dan zit er gewoon te weinig in voor ons. Als je nou zeg maar iets zou moeten noemen, Gert-Jan, waardoor D66 volgende keer wel voor die energievisie gaat stemmen, wat moet er dan in staan? Nou, kijk, wij moeten als coalitie ook eventjes met elkaar om tafel, dat is al wel afgesproken, over hoe we nou precies verder gaan op dit dossier, hoor, want de rest gaan we gewoon verder. Een goed uitgangspunt lijkt gewoon het voorstel zoals het er lag, zonder al die amendementen. Begin daar eens. En dan eens kijken dat er nog een aantal zaken bij op kunnen. En dat er dan een mandje wordt gemaakt waar iedereen wel mee kan leven. Alleen dan moet je elkaar na die tijd ook, ja, dan moet je elkaar ook helpen, ja, bij het indienen van die amendementen. Er wordt dus nog druk overleg gepleegd binnen de coalitie om te kijken hoe jullie elkaar kunnen vinden. Gert-Jan Tillema, D66, fractievoorzitter in Enschede. Dank. Graag gedaan. Ja, Wilco, voorlopig geen energievisie in ieder geval. Wat betekent dat eigenlijk? Want die energievisie van Enschede is onderdeel van een groter geheel. Namelijk een klimaatakkoord Parijs, daarna een opdracht in Nederland en ook een opdracht in Twente, toch? Ja, elke regio, de Nederland is in verschillende regio's gedeeld. Twente is er één van, die moet een eigen energievoorstel indienen, een eigen energieplan. Zo ook Twente. Dat heet ook de regionale energiestrategie Twente, de RES afgekort. Ja, die moet aan een bepaald aantal voorwaarden voldoen. Het aantal windmolens en zonneparken. Nu is dat ook alweer veranderd. Dat het wel in grote lijnen is vastgelegd, maar niet heel precies welke gemeente hoeveel windmolens en zonneparken moet. Maar het einddoel is, en dan zeg ik even uit mijn hoofd, 1,5 terawattuur. Ja, dat zijn begrippen, ik kan ze niet eenvoudiger maken, maar dat moet je opwekken. En geloof me, dat zijn heel veel windmolens en heel veel hectare zonneparken. Ja, en omdat Enschede geen energievisie heeft, is er dus ook geen officiële bieding voor de regionale energiestrategie. Want Enschede heeft vastgelegd wat wij in de energievisie gaan vaststellen, namelijk hoeveel windmolens, hoeveel zonneparken willen we. Dat gaat ook onze bieding worden voor de RES. Ja. En nu dat niet wordt aangenomen, is dus de vraag van wat ligt er dan eigenlijk op tafel? Ja, precies. Dat zei de wethouder Niels van den Berg op dit dossier ook. Hè. Die zegt van ja, beste raad, nu heb ik helemaal geen document van u om mee naar de RES te gaan. Hè, om ons bod in te leveren. En we zijn wel gewoon benieuwd wat dat nou voor gevolgen heeft. Aan de telefoon hebben we voorzitter van de stuurgroep van de regionale energiestrategie Twente. Dat is Louis Koopman. Meneer Koopman, goedemiddag. Goedemiddag. Werd u overvallen door het nieuws uit Enschede?
overvallend groot woord. Ik was wel enigszins, nou laat ik het dan maar zo bedoelen, wel teleurgesteld dat ze met elkaar niet afgekomen zijn. Het is uiteraard aan elke gemeenteraad en elke gemeente om een eigen beleid te stellen. Dit leidt tot enige vertraging. Maar ik hoorde net de laatste bijdrage van de fractievoorzitter van D66. Begrijp ook dat er een vervolgoverleg is. En ik hoop dat de mannen en vrouwen er met elkaar in al hun wijsheid uitkomen. Maar wat betekent het voor nu dan? Want nu zegt bijvoorbeeld wethouder Nieuws van den Berg hier in Enschede, die zegt, ja, ik heb nu gewoon geen mandaat. Ik heb geen document om mee naar Louis Koeman te gaan, bij wijze van spreken. Wat gebeurt er dan eigenlijk als u zeg maar van Enschede niks krijgt? Vanuit de RES, en dat viel de bieding al even. De RES Twente heeft een bieding gedaan van 1,5 terawatt... voor de landelijke bijdrage van een totale opwek 35 terawatt op land. Wat ons betreft staat die bieding die door de 14 colleges, het dagelijks bestuur van het waterschap Wegstromen en het college van GS in Zwolle is voorgesteld en ook vastgelegd in de startnotitie van de RES vorig jaar, staat dat overeind. Bieding staat overeind, 1,5 terawatt. De deelbieding die Enschede middels haar college heeft vorig jaar heeft benoemd, staat wat mij betreft ook overeind. En uiteindelijk gaat de raad van Enschede erover wat dat dan betekent voor de vervolgstappen in die bieding. Ja, Louis, in een conceptfase heeft Enschede dus ook al een bieding gedaan. Niet een officiële bieding gedaan. Maar betekent dit eigenlijk niet dat je zegt dat het probleem van Enschede is, om het zo te noemen, hoe ze het gaan oplossen? Ze hebben een bod gedaan, dat neem je mee. En hoe Enschede dat uiteindelijk gaat invullen, dat is hun probleem. Precies, precies. Dat geldt voor alle 14 gemeentes. Kijk, gemeenten zijn autonoom, ook hierin. Vorig jaar hebben de colleges allemaal een bieding gedaan die onderdeel uitmaakt van de regionale bieding. Daar zijn we nog niet op die 1,5 terawatt. Dan zitten we op ongeveer de 1,3. Dus er is ook nog wel een slag te slaan. Maar laten we niet vergeten, het is vandaag 7 juli. Het hoeft 10 juli nog niet klaar te zijn. Nee, maar we hebben net ook D66-fractieleider Gert-Jan Tillema gehoord. Die zegt, ja, wij hebben een voorstel ingediend om alternatieven te zoeken voor die 150 meter hoge windmolens. Ja. Dus dan moet je bijvoorbeeld meer zonneparken gaan aanleggen. Dat voorstel heeft het ook niet gehaald. Dus als ik dat doortrek, dan zou het wel eens kunnen betekenen dat Enschede zegt, ja, we gaan het met minder doen. We gaan geen alternatieven zoeken. Dus dan wordt uiteindelijk het bod ook minder. En ik denk niet dat je daarom staat te springen. Nee, zeker niet. Zeker niet. Dat is ook helder. Ik ga er vanuit dat Enschede, en daar blijven we ook vanuit gaan. En aanstaande vrijdag gaan wij onze regionale bieding aanbieden aan het Nationaal Programma RES. Dat gaat ook gewoon door. Daar zetten wij in dat een bieding is van 14 van de 16 partners. Dat Enschede op dit moment nog niet vastgesteld heeft, althans dat de raad vastgesteld heeft met het strategisch koersdocument. Dat geldt ook voor de gemeenteraad van Rijsselhoven, die daar vrijdagmorgen over gaan vergaderen. Maar voor ons is duidelijk, die 1,5 terawatt gaan wij herbevestigen naar het nationaal programma. En hoe de gemeentes het gaan invullen en wat ze gaan doen, dat gaat nu in het vervolgtraject vastgelegd worden. Ja. En nogmaals, we kunnen met elkaar een stress gaan organiseren, kramp gaan organiseren. Ik zit er wat luchthartiger in door te zeggen dat we nog tot 31, 12, 20, 30 de tijd hebben om stappen te zetten. Ondertussen zeg ik ook, elke dag, elke week, elke maand geen stappen gezet, is verloren tijd die steeds lastiger in te halen wordt. Dus ik roep wel iedereen op om met een vooruitziende blik naar de toekomst ook hun verantwoordelijkheid te nemen en te zeggen, we gaan verder. En de gemeenteraad van Enschede, de gemeenteraad van Rijsselhoven, gaat dat dan ook bekrachtigen. En dat helpt het proces. Duidelijk verhaal. Louis Koopman, dank voor de uitleg. Graag gedaan. Ja, Wilco, tot slot heel kort nog. Wanneer verwacht jij meer duidelijkheid? Want nu moet er weer opnieuw een energievisie worden gesmeed, lijkt me. Ja, wethouder Niels van den Berg heeft beloofd dat hij voor het zomerreces, en dat gaat eind deze week in, dat hij met een brief komt naar de raad van wat nu de status is. Ik denk dat het vandaag of morgen komt. Ik denk dat het ook in lijn is met het verhaal wat Louis Koeman net schetst, dat die bieding in principe overeind blijft met een kleine kanttekening. Heel veel meer duidelijkheid pas na de zomer, denk ik. Want Van den Berg moet opnieuw naar de tekentafel. Er moet een nieuwe energievisie komen. Ja, en die conceptbieding kan denk ik ook niet helemaal blijven staan. Want daar staan nu ook weer dingen in waar misschien de raad niet helemaal mee eens is. Nee, nee. We gaan het meemaken. Het wordt vervolgd in ieder geval. Wilco Lauwers, dankjewel. Ja, hoor. Zometeen duiken we in de Stadsbeek van Enschede. 120 vandaag.
zijn trouwens ook nog te vinden als podcast, hè, op Spotify, iTunes, noem maar op. Hey, FC Twente heeft gisteravond ook de tweede wedstrijd in de voorbereiding winnend afgesloten. Al ging het in Haaksbergen tegen HSC 21 een stuk moeizamer dan afgelopen zaterdag tegen Sparta Enschede. Het werd uiteindelijk 2-0. Geen Jody Lukoki. Na een scan bleek vandaag dat hij ernstig geblesseerd is aan zijn knie. En het is al meteen einde seizoen voor de nieuweling. En dus FC Twente met een chagrijnig gezicht afgereisd naar Haaksbergen voor het duel met derde divisionist HSC 21. Menig hier de aanvoerder. De bal terug naar Oosterwolde. Die gaat op avontuur. En dan komt de bal voor de voeten van Daan Rots in de tweede minuut van de wedstrijd. Brengt hij Twente al op voorsprong. Goed schot van de aanvaller uit Groenlo. Die dus nog wel een klein beetje kan glimlachen. Verder ook Bos afwezig. Piri, Brama ook geblesseerd. En dus FC Twente niet op oorlogsterkte. Wel met Oosterwolde in de omschakeling. Twente en hier een afgrijzelijke blunder van Wouter Lankheet. Net in de ploeg gekomen bij HC 21. De doelman gaat niet vrij uit. En Twente op 2-0. En dat terwijl HC veel meer op de helft was te vinden van FC Twente dan andersom. Matte wedstrijd van de ploeg van trainer Ron Jans. En hij heeft ook een beroerde avond. Wouter Lankheet. Tweede helft. Een aantal wijzigingen bij FC Twente. Met hier nummer 36 Luca Everink. Weer fit. Weer aangesloten bij de selectie. Rechtsachter. Natuurlijk een concurrent van Troepé. Meteen een goede actie. Ditmaal wel de redding van Lankheet. Weer een goede bal van Everink op Misitjan met de bal breed naar Rosien. Van onder 21. En hij schiet de bal tegen de buitenkant van de paal. Het spel is wat draaglijker in de tweede helft. Maar Jans kon niet echt tevreden zijn. Hier nog wel een klein lichtpuntje. De mooie aanval niet afgerond door Van Leeuwen. Slotfase wordt er dan nog veel gewisseld. Ook door HC 21. Dat hier wel een hele grote kans krijgt via Mika Schrijver. Goeie redding van de Lange. Maar die moet toch zitten. Wel nog een hoekschop voor de ploeg uit Haaksbergen. Spelend dus op het bijveld. Omdat FC Twente op gras wilde voetballen. Maar ook dit een prooi voor de Lange. FC Twente wint uiteindelijk met 2-0. Ik was heel blij met HSC. Die agressief waren, druk zetten op de bal. En we hadden afgesproken dat wij in de tweede week nog niet alles gingen afjagen en sprinten om ook fysiek daar nog even geduld mee te hebben. Dus iets meer op de tegenaanval te spelen. En de eerste helft hebben ze ons toch wel moeilijk gemaakt om echt goed aan het voetballen te komen. Pas in de eindfase van de eerste helft kwamen we er beter onderuit. Mm-hmm. In de tweede helft deden wij dat veel beter, maar hebben we onszelf gewoon niet beloond. Want we hadden de tweede helft zeker 2-3 goals erbij moeten maken. Zij hadden ook een enorme kans, maar ik had het gevoel dat buitenspel was. Ja, het ging zelfs een beetje gekscherend langs de kant van tegen de verhouding in toen jullie voorkwamen. Snap je dat een beetje, dat soort opmerkingen? Ja, zij hadden wel het initiatief, zeg maar. Maar de echte kansen, dat viel wel mee. En daar hebben wij de tweede helft hebben wij de echte kansen niet benut. En daar baal ik wel van. Je bent lekker aan het scoren in de voorbereiding. Ja, zeker. Ben jij een speler die van vroeger uit, zeg maar, in de jeugd ook vaak zijn doelpuntjes meepikt? Ja, vroeger speelde ik in de voorhoede, dus toen scoorde ik wel eens. Maar deze twee wedstrijden heb ik 2 goals gemaakt, dus ja, gaat goed. Ik ben er blij mee. Dat is wel iets wat ik ook meer wil doen. Meer goals, meer assists. Dus ik ben er blij mee. Zag je tweede helft ook even weer centraal staan? Gebeurde vorig jaar ook wel eens. Ja. Wat vind je van die positie? Ik vind het linksback en centraal. Liever speel ik linksback, maar centraal vind ik geen probleem. Als de trainer vindt mij centraal nodig heeft, dan speel ik daar en doe ik daar gewoon mijn ding. Je had ook wat minder keuze op de bank vandaag. Ja. In hoeverre beïnvloedt dat misschien een pad wat jullie uitstippelen zo in de voorbereiding? Ja, dat is echt hartstikke vervelend. Want op het moment dat je in deze fase wil je iedereen eigenlijk 45 minuten laten spelen. Tegen Sparta Enschede hebben we al 3 jongens 90 minuten laten spelen. Het lot bepaalt soms dat je gewoon minder spelers hebt. Want met Brama, Piri en Bos hebben we lichte klachten. We hebben 2 spelers die nog met de werkvergunning zitten. En dat betekent dat je te weinig spelers hebt. En
misschien al wel eerder wat spelers van de onder 21 moeten oproepen. Ja, die zijn 5 juli pas begonnen met trainen. Dus ja, dat is wel vervelend. Want nu moet je eigenlijk... sommige spelers doen nu meer dan we eigenlijk zouden willen. 1 Twente vandaag. De Enschedeze Stadsbeek die trekt steeds verder op. Hij loopt nu tot, of eigenlijk vanaf, net voor de moskee aan de Tweede Emmastraat. Hoog tijd om bij te praten over het project. Bij ons is in de studio is projectleider Jaap Batenburg. Jaap, goedemiddag. Goedemiddag. Even kijken wat we nu hebben. Vanochtend ben ik even op de fiets gestapt. En heb ik even van het huidige begin tot het in mijn ogen einde gefietst. En we hebben het versneld even voor ons. Ik ben even op zoek naar Stadsbeek van begin tot eind. En ja, misschien kun je ons even doorpraten van wat zien we hier nou eigenlijk op de beelden? Ik kan het niet helemaal goed zien. Volgens mij zit je hier in de Elveringsweg. Dat is inderdaad het begin van de Stadsbeek. Je mag even goed in de microfoon praten, anders horen we je niet namelijk. Ja, hier zitten we dan in de B.W. de Kuilenstraat. Dat stuk hebben we 2 jaar geleden opgeleverd. Het Pinkeltjesplein is dit. Dit zijn de contouren van de school. Hier gaan we dan de verdere B.W. de Kuilenstraat in. Hier wordt het stroompje overigens in de Rembrandtlaan wordt die echt goed zichtbaar. Ja, hier bij de Rembrandtlaan daar zie je al dat er heel veel grondwater bij op zit. Hier ga je langs de school. En dan naderen we het lozingspunt op de beek van het waterschap. Ja, nou vroeg ik mezelf even af, want we zitten nu op waar vroeger zat daar een gigantische waterzuivering. Dat is totaal getransformeerd. Maar is dit het eindpunt? Heb ik dat goed of niet? Dit is het eindpunt, ja. Ach, gelukkig maar. Ja. Ja. Wat voel je erbij, Jaap? Je bent projectleider. Gelukt? Het is een verschrikkelijk mooi project geworden. Het ziet er echt mooier uit dan wat ik in eerste instantie gedacht zou hebben toen we het allemaal nog op tekening zagen. Ja, het is echt een fantastisch project geworden. Vooral het laatste deel waar we nu mee bezig zijn in de Elveringsweg. Dat is ook een geweldige samenwerking met zowel de aannemer als met de buurt. Even, want het is een schitterend... Het ziet er ook echt mooi uit. Sowieso water is altijd leuker. De grachtjes zijn een beetje terug. Maar heel erg mini natuurlijk. Hè? Maar het is niet alleen voor de mooi. Hè? Het heeft echt een doel, dit ding. Het heeft echt een doel. Ja, we komen er steeds meer achter dat we goed rekening moeten houden met klimaataanpassingen. Dus we moeten rekening houden met meer regen, grotere hitte. En daarom hebben we hier een stadsbeek gemaakt. Die stadsbeek, daar scheiden we het rioolwater. We nemen het vuile water, gaat rechtstreeks naar de zuivering. En het regenwater, dat vangen we op in de stadsbeek. En dan gaat het hier dit lozingspunt in bij de beek van het waterschap. Dus al die mensen die zeg maar in de buurt van die stadsbeek wonen, hun hemelwater, wat op hun dak landde bijvoorbeeld, regenwater, dat ging eerder het riool in, daar wil je het eigenlijk niet hebben. Dus dat gaat nu vanaf hun dak eigenlijk zo die stadsbeek in? Is dat het idee? Dat klopt helemaal precies. En als je kijkt naar wat we in de Elveringsweg, dat is het stuk wat we dus nu aan het doen zijn, wat we daar gerealiseerd hebben, daar is 85%, iets meer dan 85% van alle woningen, alle daken zijn daar inmiddels van het riool af en lozen op de stadsbeek. En dat komt neer op zo'n kleine 6.000 vierkante meter. Doe maar. En 6.000 vierkante meter daken. En er komt nog 13.000 vierkante meter wegverharding bij. En waarom is dat eigenlijk zo dat beter in die stadsbeek kan dan dat je het gewoon op het riool loost? Als je het op het riool loost, dan komt het uiteindelijk allemaal bij het waterschap terecht. Bij de zuivering van het waterschap. En dan krijgt die waterschap de pieken en dalen te verwerken. Mm-hmm. Dus als het een hele tijd niet regent, krijg je heel geconcentreerd afvalwater aangeboden. Gaat het een tijdje regenen, dan krijg je heel erg verdund afvalwater. En dan is het moeilijk om daar je processen, je schoonmaakprocessen op af te stemmen. Ja, ja. We hebben ook in het begin heb ik gezien, dan is het echt nog wel heel weinig water wat hier in de Stadsbeek zit. Dus echt bij de Elveringsweg. Op een gegeven moment kom je dan bij de Rembrandtlaan. We zagen het net ook al even. Ik heb daar een heel klein stukje van. Hier is het echt, echt wel een beek. Meer dan in het begin. Hoe komt dat? Ja, hier op dit punt, hier zie je dat allerlei grondwaterstromen, hè, dus die wijken die erachter liggen, die zijn gedraineerd, er is allemaal drainage aangebracht en die lozen hier op de beek. En daarom, wat je hier ziet, is eigenlijk allemaal grondwater. Dat hebben we in de Elveringsweg nog niet klaar. Eind van het jaar, of na de bouwvak, ik zal even spieken. Dat is, even kijken, waar heb ik dat staan? 6 november. Ja. 6 november gaan we het eendenparkje, waar al het grondwater wat daar omhoog komt, gaan we ook aansluiten op de Elveringsweg.
En dan heb je een continue waterstroom door je hele beek heen. Dus we hebben ook, ik ben ook even langs dat Ainsworth Park gegaan. Want je komt er nu op, misschien is dat goed om nog even, daar hebben we een beeld bij wat dat dan is. Dit is een bekend park in het centrum van Patmos, zou je kunnen zeggen. Hier komt dus straks water vandaan wat uiteindelijk naar die beek gaat die we net hebben gezien. Klopt. Ja, klopt. Waarom eigenlijk? Waarom kan het niet gewoon hierin zitten? Nou ja, deze vijver die je hier ziet, dat is een bron. Hè, daar komt het water, borrelt continu uit de grond omhoog. En dat moet worden afgevoerd. En als je dat niet afvoert, dan gaat het overstromen. En dan staat binnen 1 of 2 dagen staat het hele park staat onder water. Vandaar dat het nu wordt afgepompt. Het wordt nu op het riool gezet en gaat dus inderdaad richting de rioolwaterzuivering. Zo meteen, hè, dus na de bouwvak gaan we het water wat hier wordt opgepompt, wordt aangesloten op de beek. En dan krijg je de continue stroom water in je beek. Kijk aan. En als je die pompen, hè, als je die uit zou zetten, wat zou er dan met Patmos gebeuren eigenlijk? Nou ja, heel Patmos zal echt wel droog blijven. Maar dit parkje komt echt onder water te staan. Nou ja, dus het is nodig om er telkens het riool in te pompen. Ja, het is nodig om het water constant af te voeren. En het gaat straks richting die stadsbeek die we net... Straks gaat het via de stadsbeek en niet meer via het riool. Heb je dan ook nu al... heb je al een soort van stresstest gehad? Want ik bedoel, dit zit er nog, is er nog niet op aangesloten. Heel veel regenwater weet ik eigenlijk nog niet. Is die beek bij de Elveringsweg al een beetje vol geweest zoals je dat gehoopt had? Hij is wel een keer vol geweest, maar nog niet lang niet zo vol als we hebben natuurlijk in het verleden een aantal keer dat met name de Bruggetstraat enzovoort onder water stond. Nou, zulke zware buien hebben we nog niet gehad. Mm-hmm. Maar je kunt al wel zien dat het water in die beek echt omhoog komt. Wat zijn de uitdagingen geweest in dit project? Voor jou de grootste uitdagingen? Ja, de grootste uitdaging waren eigenlijk tweeledig. Enerzijds is dat gewoon de pure techniek. Als je een beek gaat maken, dan kom je eigenlijk alle kabels en leidingen tegen die in de grond zitten. En dat zijn er heel veel. En die moet je aan de kant leggen, die moet je verleggen. Dat betekent dat alle woningen een tijdje geen stroom meer hebben, een tijdje geen water meer hebben, een tijdje geen gas meer hebben. Dus hoe je dat op elkaar afstemt, het graven van die beek en het verleggen van die kabels en leidingen, dat is een heel apart verhaal. En anderzijds heb je natuurlijk te maken, als je zo'n project doet, dat de bewoners echt heel veel overlast hebben. Die kunnen een tijdje niet meer bij hun huis komen. Het stoft, het stuift, het trilt. Dat zijn de twee grote uitdagingen. Dus enerzijds de techniek, anderzijds van hoe regelen we dat? Hoe stemmen we dat af met de bewoners? Hoe reageren bewoners nu? Nu het af is? Ja, dus ik denk dat we bij dit project, deel Elveringsweg zeker, erin geslaagd zijn om die bewoners goed te blijven informeren, continu te blijven informeren over wat we gaan doen. En dan zie je, als iedereen weet wat er gaat gebeuren, dan wordt dat ook als minder overlast ervaren. Er is natuurlijk wel overlast. Er zijn wel klachten geweest. Er zijn wel vragen geweest. Kunnen jullie even helpen hiermee? Kunnen jullie even helpen daarmee? Maar als je met elkaar overlegt en vroegtijdig afstemt, dan los je het eigenlijk altijd op. Ik sprak ook nog even een bewoner, de buurtbewoner. En dan vooral, die woonde in het buurt en kennen mensen in de buurt van het Pinkeltjesplein. We hebben nog even kort even een losse video gemaakt. Dit is het Pinkeltjesplein. Wat is dit eigenlijk voor plek? We zien hier een soort van stenen partij en het is wat breder dan de rest van de stadsbeek. Ja, dit is een overloopgebied, zeg maar. He, dus als we zometeen weer een keer echt heel veel water krijgen en zelfs de beek zou het niet kunnen afvoeren, dan kan dit Pinkeltjesplein onder water komen te staan. En dat is dus, we noemen dat dan een retentiegebied. Dat loopt dan vol met water en als dan het stopt met regenen en het waterpeil in de beek zakt weer, dan kan het water van dit Pinkeltjesplein vanuit het retentiegebied stroomt terug de beek in. En dan gaat het weer richting het kanaal van het waterschap. Het is ook een soort van speelplek dan, waar je in het water zou kunnen spelen. Zolang je geen regen hebt, zolang je het niet nodig hebt als waterberging, is het een speelplek. Dus het is zo gemaakt dat kinderen daar kunnen spelen. Ze kunnen op die oude funderingen van die school kunnen ze spelen. Er ligt een klimboom. Het zijn oude funderingen. Want ik sprak ook een buurtbewoner die zei, ja, ik vind het er niet zo mooi uitzien. Het lijkt net een bedrijventerrein, zegt ze. Ja. Nee, wat we hier gemaakt hebben, we hebben de oude funderingen van de school, of ik moet zeggen, de funderingen van de oude school hebben we terug laten komen. En dit ontwerp. Dus hier staan de contouren, de buitenkant van de school. Dan, je bent gestopt nu bij de Polmansweg, zeg maar. Elveringsweg, kruising Polmansweg. Er was eerst nog discussie, zou je doorgaan tot aan de Singel, zeg maar, langs de moskee. Dat is zeg maar even deze plek, het begin. We hebben ook nog wat beelden van de Tweede Emma-straat. Die kunnen we hierna misschien wel laten zien. Dat gaat om dat stukje. Misschien kun je vertellen, ja, waarom hebben jullie voor gekozen om hier nu te stoppen? Nou, hier stopt het omdat we verder geen water hebben.
Ja, dus zometeen naar de bouwvak gaan we dat ene parkje waar we het net over hadden, wordt aangesloten op de beek. En dat is het begin van de beek. Dan gaan we nog wel de Tweede Emmerstraat in, maar dat is dan echt puur civiel technisch. De weg moet daar worden opgeknapt en het riool moet worden hersteld. Maar de beek stopt daar voor de kerk. Die gaat ook niet, dus voorlopig niet verder dan die kerk. Nee, het is ook niet voorzien dat die verder gaat. Ik had begrepen dat er over 5 jaar mogelijk een greppel zou worden gegraven die dan zeg maar als stadsbeek. Dat klopt. Ja, over 5 jaar gaat. Hier hebben we tussen de kerk en de moskee liggen ook heel erg veel kabels en leidingen in de grond. Mm-hmm. Hebben we geprobeerd of die kabels en leidingen aan de kant kunnen. Nou, we hebben met de kabel- en leidingbedrijven afgesproken dat we dat over 5 jaar gaan doen. Want dan zijn de meeste telecomkabels, die kunnen dan vervallen, omdat ze dan allemaal op glas over zijn. Dan is er meer ruimte om wat te gaan maken. Maar in principe wordt dat wat we dan gaan maken daar een soort ondiepe greppel. En niet echt een beek zoals we verderop. Het wordt gewoon een ondiepe greppel waar het water op de weg valt, in die greppel valt. Daar kan het in de bodem zakken. Of eventueel als het heel hard regent, kan het overlopen in de stadsbeek. Precies, ja. En wordt het dan echt een apart stuk vanuit daar, vanaf daar naar die Bruggetstraat, naar die lozing? Of is, want ik heb ooit begrepen dat Wolderikspark, dat is aan de andere kant van Enschede, dat uiteindelijk zeg maar het hoogste punt, dat het beginpunt van die stadsbeek moet worden, dat die helemaal door de stad gaat. Wordt het allemaal op elkaar aangesloten of is dat helemaal nog niet bekend? Jawel, het is wel bekend, maar de beken die sluiten niet op elkaar aan. Dit wordt een hele nieuwe beek. Dus die beek die komt vanuit het centrum en gaat richting de Westerval. En die gaat inderdaad door het Volkspark, of langs het Volkspark. En daar wordt straks ook een hele grote berging gerealiseerd. Maar het zijn geen beken die op elkaar aansluiten. Dus die berging gaat niet onder de grond weer verder naar die andere stadsbeek. Het zijn allemaal aparte compartimenten, om het zo maar te zeggen. Ja. Waarom is dat eigenlijk? Want het zou toch mooier zijn als je één lange beek had? Ja, maar kijk naar normale bekenstructuur. Dan zie je dat die vanaf een hoog punt starten. En beken komen bij elkaar en gaan niet splitsen. Ja, dus dat water waar je het nou over hebt, dat is een heel aparte stroom. En die gaat apart richting het waterschap. Dus er zijn meerdere stadsbeekjes die allemaal hun eigen uitloopgebied hebben, om het zo maar te zeggen. Precies. De Oldenzaalse straat is ook zo'n aparte beek. Apart stuk. Precies, ja. En die beek bij het Volkspark, die komt dan later nog wel. Dit idee is nu voor nu klaar. Ja, als we bij de Pommelsweg klaar zijn, dan is het project eigenlijk klaar. Gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, Batenburg, projectleider van de Stadsbeek. Althans, dit gedeelte in Enschede. Bedankt voor de uitleg. Zometeen, Hartgaan 053 is hard op weg om jongeren in Enschede weer een vliegende start te geven met tijdens corona. 120 vandaag. Demissionair minister Hugo de Jonge van Volksgezondheid moet documenten over corona vrijgeven die door Nieuwsuur zijn opgevraagd via een zogenaamd WOP-verzoek. Dat bepaalde de rechter vorige week. Maar wat is zo'n WOP-verzoek eigenlijk? Aan de telefoon hebben we Christa Ebbers van Damstee Advocaten. Goedemiddag. Hey, goedemiddag. Zometeen komen we op die zaak van Nieuwsuur tegenover het ministerie van VWS. Eerst misschien even goed om te beginnen bij het begin, Christa. WOP, W-O-B, waar staat het eigenlijk voor? Nou, WOP staat voor Wet Openbaarheid van Bestuur. En met een WOP-verzoek kun je bij de overheid informatie opvragen over een zogeheten bestuurlijke aangelegenheid. En dat zijn eigenlijk alle werkzaamheden van een overheidsorganisatie. Alright, en waarom is dat ooit in het leven geroepen? Waarom hebben we dat nodig? Onze overheid hecht veel waarde aan transparante overheid. Hè. We zijn een democratie en iedereen krijgt de kans om zijn inspraak te hebben. En daarbij is het belangrijk dat de burger ook kan zien wat de overheid doet. Dus het zijn vooral burgers die WOP-verzoeken indienen? Volgens mij over het algemeen wel burgers, maar ook bedrijven. Bedrijven, burgers, wat kun je erover zeggen? Of is het echt van alles wat? Kan ook gewoon, bijvoorbeeld ik als bewoner van Enschede zou gewoon een WOP-verzoek in kunnen dienen? Ja, het is inderdaad van alles wat. Iedereen mag het indienen. Je hoeft ook geen belang te hebben. Dus je kunt bij wijze van spreken ook een WOP-verzoek indienen bij een gemeente ergens diep in Zeeland. Want je hoeft geen belang te hebben bij de informatie die je verzoekt. En aan wie wordt er dan over het algemeen gewopt? Dat kan in principe aan elke overheidsorganisatie. Er zijn er een aantal uitgezonderd, zoals bijvoorbeeld de AIVD of het Openbaar Ministerie. Maar in principe elke overheidsorganisatie, dus gemeentes, bij de minister, provincies.
Dus voor allerlei, wat ik dacht is dat bij alleen gemeentes, maar zelfs de GGD kan gewopt worden. Zo van, hey, vertel eens even, hoe is dit gegaan bij jullie? Ja, in principe wel. En als er zo'n WOP-verzoek dan wordt ingediend, wat gebeurt er dan eigenlijk achter de schermen bij zo'n overheidsinstantie? Nou, wat er precies achter de schermen gebeurt, dat weet ik natuurlijk niet. Als advocaat ben ik wel eens betrokken bij WOP-verzoeken die binnenkomen bij een overheidsorganisatie. En dan adviseren wij de overheid. En hoe het bij ons in ieder geval gaat, is dat ik dan een WOP-verzoek op bureau krijg. Ik krijg ook de documenten die daarbij horen. Dan beoordelen we eerst het verzoek. Is dit een WOP-verzoek? Want je kunt niet, je mag alleen informatie vragen die vastgelegd zijn in documenten. Dus de informatie moet al wel bestaan. Je kunt bijvoorbeeld ook niet vragen om antwoorden, uitleg, verklaringen, standpunten. Dus eerst kijken we, is wat verzocht, wordt wel echt een WOP-verzoek, wordt echt gevraagd om informatie. Dan kijken we naar de documenten die we hebben gekregen. En deze leggen we naast de tekst van de wet om te kijken, kunnen we dit openbaar maken? En vervolgens brengen wij een advies uit aan de overheid. Dus je gaat in ieder geval die documenten bekijken. En vervolgens begrijp ik ook wel eens dat er dan delen, zeg maar, dus de informatie die wordt opgevraagd, wordt geleverd. Maar er is niet altijd alles zichtbaar. Sommige delen zijn, zeg maar, onzichtbaar gemaakt en zwart gelakt. Hoe zit dat precies? Ja, dat klopt. Het uitgangspunt is in principe openbaar maken. Hè? Al zoveel mogelijk openbaar maken. Maar er zijn een aantal uitzonderingen daarop. Zijn er een stuk of 15. Maar ik zal even kort wat benoemen, want ik krijg er misschien een beetje een beeld bij. Ja. Een van die uitzonderingen is bijvoorbeeld de veiligheid van de Nederlandse staat. Neem bijvoorbeeld de minister van Veiligheid en Justitie. Of inmiddels is dat Justitie en Veiligheid. Die is belast met terrorismebestrijding. Ik kan niet morgen een brief schrijven naar de minister en zeggen, joh, geef mij eens informatie over hoe je de terrorismebestrijding aanpakt. Want nou ja, ik denk dat dat voor zich spreekt dat de Nederlandse staat, de veiligheid van de Nederlandse staat in het geding brengt. Mm-hmm. De andere is bijvoorbeeld persoonsgegevens. Die uitspraak die je net al even benoemde, daarin staat ook dat bij het ministerie inmiddels 200 WOP-verzoeken binnen zijn gekomen over de coronapandemie. En dat het in totaal op dit moment om 2,5 miljoen documenten gaat, geloof ik. Zo. Nou ja, wellicht zitten daar medische gegevens van jou of mij of van andere mensen tussen. Kijk, die mogen niet op straat worden komen, dus die worden weggelakt, dat soort gegevens. Mm-hmm. Dan is er nog eentje, die is volgens mij wat ingewikkelder. Dat is intern beraad en persoonlijke beleidsopvattingen. Die is namelijk niet zo concreet en ik merk dat mensen er soms niet zo goed beeld van hebben wat dat precies is. Ik heb daarom even gezocht naar een voorbeeldje en ik denk dat ik wel een goede heb. Dat is een uitspraak van een aantal jaar terug. Toen heeft RTL aan de minister van Justitie en Veiligheid gevraagd om informatie over een bepaalde transactie die het Openbaar Ministerie had gedaan met een groot bedrijf. Onder dit verzoek vielen ook een aantal concepten persberichten. Hè. Normaal gesproken, als er iets belangrijks gebeurt, dan brengt een overheidsinstantie een persbericht naar buiten. En voordat dat persbericht naar buiten komt, gaat daar natuurlijk een aantal conceptversies over en weer. Mm-hmm. En de minister van Justitie en Veiligheid had die conceptberichten geheim gehouden. Want intern beraad en persoonlijke beleidsopvattingen. Nou, de rechter oordeelde dus dat je deze inderdaad niet openbaar hoefde te maken, omdat die zijn opgesteld voor intern beraad en persoonlijke beleidsopvattingen. Zowel de rechter als de wetgever zijn namelijk van mening dat het heel belangrijk is dat degenen die helpen met het opstellen van deze berichten vrijuit kunnen brainstormen over de inhoud. Ja, precies. En op het moment, ja, dat is eigenlijk het belangrijkste. Dat zijn de meest voorkomende uitzonderingen eigenlijk. Ik snap het. Maar al met al, Christa, begrijp ik wel. Bijvoorbeeld even zo'n ministerie van Hugo de Jonge krijgt gigantisch veel krijgt WOP-verzoeken waarin ze in ieder geval gigantisch veel informatie wordt gevraagd. Daar moet allemaal langs een lat worden gelegd van ja, wat willen we nou, of wat is er wettelijk gezien, wat mag er worden doorgegeven? Hè? Ja. Dat kost heel veel tijd. Hoe lang mag je er eigenlijk over doen als ministerie dan bijvoorbeeld? De algemene termijn is in principe 4 weken. Als het een uitgebreid of ingewikkeld verzoek is, dan mag je 1 keer verlengen nog met 4 weken. Dus dat is in totaal 8 weken. Maar stel dat het verzoek heel onduidelijk is of heel breed, dan mag er nog een keer verlengd worden. En dan krijg je de kans om je verzoek wat specifieker te maken. Ja, ja.
Maar en dan is er nog eentje, sorry, er is nog één uitzondering waarbij ook nog verlengd mag worden. En dat is als er andere personen of bedrijven genoemd worden in die stukken. Deze personen of bedrijven mogen dan eerst een mening geven voordat de stukken openbaar gemaakt worden. Kan ik me voorstellen dat het nog steeds, dat je alle zeilen bijzet en het nog steeds niet helemaal lukt. Maar wat is er nou precies aan de hand in die zaak bij het ministerie van VWS dan? Want daar heeft Nieuwsuur uiteindelijk gezegd, het duurt ons te lang, we gaan naar de rechter. Ja, in die zaak in mei 2020 zijn een aantal WOP-verzoeken ingediend door het NOS en het NTR. En daar was nog steeds geen besluit opgenomen. En wat ik begrijp uit de uitspraak die gepubliceerd is, was dat de minister, of in ieder geval bij het ministerie, hadden gezegd van, nou, er zijn zoveel WOP-verzoeken binnengekomen, want ik had al zei, 200, gaat om 2,5 miljoen documenten. Wij doen dit anders. Wij categoriseren alle documenten die we hebben en we nemen per maand en per categorie een besluit of we dit openbaar gaan maken of niet. En dan sturen we iedereen dezelfde deelbesluiten. En daar had de NOS en de NTR van gezegd, ja, maar nou hebben wij nog steeds geen specifiek besluit op ons specifiek verzoek. En de rechter heeft gezegd, ja, dit kan niet op deze manier. Hè? De wet bepaalt dat je dat per verzoek moet doen. Ja. Dus je kunt dit niet op deze manier doen. Dus nou moet er alsnog binnen 2 weken een besluit genomen worden. Precies, en elke dag dat het te laat is, begrijp ik, krijgen ze een dwangsom. En dan moeten ze €250 per dag aan de NOS en NTR betalen, hè? Als het niet zolang het er niet is. Dat klopt. Ze hebben nu 2 weken. En daarna is het inderdaad €250 per dag. Met een max van €37.500. Christa, we hebben nog heel kort. Want dank voor je uitleg voor de WOP-verzoeken tot nu toe. Maar we gaan ook nu toe naar een ander soort wet. Hè? Kun je daar nog heel kort iets over zeggen van waar het nu naartoe gaat? Ja, de WOP wordt straks, de verwachting is volgend jaar. Het is nog niet helemaal duidelijk. Wordt dat de Wet Open Overheid, de WOO. En het belangrijkste verschil daarbij is eigenlijk dat de overheid bepaalde informatie uit zichzelf openbaar moet maken. Bijvoorbeeld informatie over beleid, voorbereiding en handhaving. En de bedoeling is ook dat er op termijn een digitaal register komt waarin je kunt zien welke stukken openbaar zijn. En nog een ander belangrijk verschil is dat de beslistermijn, een WOP-verzoek blijft bijna identiek. Maar de beslistermijn, waarvan ik net zei dat 4 weken mag met 4 weken verlengd worden, wordt straks ook 4 weken, maar kan maar met 2 weken verlengd worden. Kijk aan. En misschien is het de moeite waard om daar nog eens wat uitgebreider met elkaar over te praten. Later moment, Christa. Zeker, gaan we doen. Christa Herbers van Damster Advocaten. Dank voor de uitleg. En zometeen de afsluitende column. Deze keer van onze collega Ernst Bergboer. 120 vandaag. Ja, Enschedese jongeren kunnen dinsdag flink aan de bak. Dan wordt in Enschede de Crazy 88 Challenge gehouden. De naam zegt het al, een uitdaging waarbij ze 88 uitdagingen moeten uitvoeren. Het is wat nieuws. Hoe dat precies in zijn werk gaat, dat horen we van Audrey Hoemakers. Ze is bij ons in de studio. Audrey, welkom in de studio. Dankjewel. Ja, hey, 88 opdrachten, dat zijn er nogal wat. Waar moeten we dan aan denken? Ja, dat kan zijn van verwissel sokken met elkaar. Of zoek 2 mensen die samen 88 jaar zijn. Of glij ergens vanaf. Of zoek allemaal objecten die geel zijn. Of pak objecten en ga daar 5 seconden mee juggelen. Of hoe noem je dat? Jongleren. Mm-hmm. Ja, allemaal van dat soort dingen. Maar er zitten ook opdrachten bij die wat lastiger zijn. Want dat is de bedoeling ook. Bijna onmogelijk lezen Bijna we zelfs ergens. Bijna onmogelijk. Ja, bijvoorbeeld zoek een BN'er. Oh? In de stad. Nou, ik heb er één gevonden. Ja. Oh, ja. Ja. Niels Veuring. Dat is dan weer, maar dat is wel goeie, want dat is natuurlijk subjectief. Wie is er nou bekend? Ja, ja, precies. Ja. Ja. In welke tijdspannen hebben ze dan voor die 88 opdrachten, die jongeren? Moeten ze in 3 uur doen. Even een goede rekensom. Dat zijn er 25, 26 per uur. Dat is nogal wat. Dat is 1 per 3 minuten. Ja, bijna. Dus je moet heel snel zijn. En je moet heel slim zijn. Ik heb al eens gehoord dat een student, volgens mij zit die opdracht hier niet bij trouwens, maar dat de student zei van, wij moesten 10 rondjes om de kerk rennen en daar werd je doodmoe van. Dus wat dachten we? We gaan naar Enschede promotie, halen dan het plattegrondje van Enschede en we rennen dan zo op dat plattegrondje. Ah, zo. Ja. Heel slim natuurlijk. Super slim, ja. Heel slim. Ja. En dit is een challenge voor in principe iedereen die daar aan mee wil doen, alle jongeren. Jongeren van Enschede vanaf 15 jaar. En die gaan echt fysiek aankomende... Wat dinsdag, is het? 13 aankomende juli. Dinsdag gaan ze met elkaar die strijd aan. Ja, in teams?
Het kan in teams, je kan je opgeven, je mag je alleen opgeven. Je mag ook zeggen, ik doe het met een groepje. Nou ja, dat maakt eigenlijk niet uit wat je wil. En dan doen we de kick-off doen we bij Concordia. In het mooie theatertje op de Oude Markt. En dat begint om 10:30. Even half uurtje, even de spelregels uitleggen. Even hallo zeggen tegen elkaar. En dat gebeurt door presentator en cabaretier Jeffrey Kleine-Koerkamp. Die gaat dat doen. Daarna gaat iedereen uitwaaieren door de stad heen, waar je maar wilt. En dan kom je na 3 uurtjes weer terug bij Concordia. En tussendoor is het leuk dat we filmpjes en foto's krijgen. Er wordt wat geüpload. Dus dan kan Jeffrey dat later ook in het theater op de grote doek laten zien. Een beetje hilarische dingen laten zien natuurlijk. Ook wat er misging. En nou, dan gaan we ook loten met een bingo-machine. Dan komt er een bingo-machine. Pakken ze er allerlei balletjes uit. En die 10 opdrachten, die gaan we ook met elkaar bespreken, bekijken. En heb je die goed, dan kan je een prijs winnen. Dus we gaan niet alle 88 opdrachten bekijken. Het is ook niet zo dat je bijvoorbeeld, want het is natuurlijk een challenge, dat het team wat alle 88 of minder, maar in ieder geval in de snelste tijd zoveel mogelijk opdrachten heeft gedaan, dat die wint. Zo doen we het niet, want dan is het best wel lastig beoordelen, zoeken, checken. Dus we hebben gezegd, tenminste, ik heb 2 stagiaires van Saxion Social Work. En die hebben dit zo bedacht. Ja, ja, ja. Dus en die hebben gezegd van, weet je, dan doen we een bingo machine en dan halen we daar die dingetjes. Ja, precies. Kom je er niet zo makkelijk vanaf als je mogelijk wil sjoemelen. Dus je wil echt aan de bak. Zijn er al veel jongeren die zich hebben opgegeven? Nou, we zijn net begonnen. Ik weet aantallen nog niet, helaas. Maar we gaan nu een beetje beginnen met de promotie. Dus geef je op. Dat is even, het is in het kader van, we noemen dat al een aantal keer, hashtag hardgaan 053. Ja. Dat is een project, je hebt daar wat eerder al wat over verteld bij ons. Een project om jongeren na de coronatijd weer een beetje peper in de spreekwoordelijke reet te stoppen, toch? Ja, om de fun weer terug te brengen op een verantwoorde manier. Om ze voorbij corona te laten kijken. En dat hebben we opgezet eigenlijk, we zijn in april begonnen. Samen met Aliva, welzijnsorganisatie, een sportaal, sportkoepel en Concordia. Maar daaromheen zitten heel veel andere culturele instellingen, platforms, voetbalverenigingen, van alles en nog wat. Die ook meedoen. En we hebben sportactiviteiten, culturele activiteiten, chillplekken bij Aliva bijvoorbeeld. Zomerkampen komen eraan. Dus van alles nog. Maar dat is al eventjes gaande. Ik zag op je eigen Facebookpagina ook wat foto's van gisteren. Een bloederige workshop voorbij komen. Ja. Klopt. Wonden maken. Ja, precies. Ja. Maar vinden die activiteiten een beetje gretig aftrek? Ja, bijvoorbeeld de sportbus van Sportaal. Die staat dan op bepaalde momenten. Staat hij in de stad ergens. Bij Hattelen Plaza of al dat soort plekken. Nou, daar zijn al vaak heel veel jongeren. Maar die kunnen dan BMX'en, lezen, gamen, van alles en nog wat. Wij doen dan meer de culturele activiteiten. Sommige dingen zijn online, sommige zijn fysiek. Nou, gisteren hadden we dan die Grimworkshop. Dat was echt bloederig. Ik wist niet dat je zulke enge wonden kunt maken in 2 uur, zeg maar. Dus dat was heel enthousiast. Dus we zitten ook te kijken van, goh, misschien moeten we daar voor Halloween nog eens een keer wat mee doen. Nog eens herhaling aan geven. Ja. En wat hoor je dan van jongeren, je misschien zelf wel, of mensen die namens het project werken? Wat hoor je van hen terug, zeg maar? Want uiteindelijk is het kader natuurlijk ook wel een beetje van, hey, kom uit je schulp, zeg maar, weet je wel. Ga weer staan, ga weer jong zijn en dingen doen. Ja, ga weer dingen doen. Nou is het natuurlijk een hele tijd geweest dat we helemaal niks mochten. Heel weinig mochten. Nu mogen we in één keer weer heel veel. Maar moet je toch ook wel weer oppassen, hè? Ook met besmettingen die we dan nu weer horen met allerlei jongerenfeestjes en zo. Ja. Dus we moeten altijd wel goed uitkijken. Maar we horen bijvoorbeeld, we hebben ook samengewerkt met Never To Be Alone. Dat is zo'n platform voor eenzame jongeren of met eenzame gevoelens. Of jongeren die graag andere jongeren willen leren kennen. Ja, dan merken we ook dat dat best moeilijk is. Want eenzame jongeren, ja, die gaan niet meteen overal naartoe. En die hebben juist, die missen een beetje misschien wel die pit en die veerkracht om uit hun schulp te komen. Ja, precies. Ik bedoel, je bent niet voor niets, eenzame gevoelens. Sommigen zijn heel assertief en gaan overal op af. En sommigen, ja, die moet je echt even meenemen. Maar wij willen daar dus een hele fijne activiteit voor organiseren. Waarbij het niet uitmaakt dat jij gewoon die gevoelens hebt. En daar kan je dan ook met anderen over praten. We hebben de afgelopen maanden een paar keer gewandeld ook met jongeren. Met een singer-songwriter erbij. En ook een sportief element erbij. Iemand van Sportaal. Dat was superleuk. Er waren ook jongeren die graag anderen willen leren kennen. En dan loop je met elkaar. Je hoeft elkaar ook niet continu aan te kijken. Je loopt gewoon lekker. Je kijkt. En in één keer moet je iets sportiefs doen. Later krijg je hapje, drankje, ga je lekker zitten, komt de singer-songwriter. Dus heel chill,
heel makkelijk. Het hoeft ook niet meteen in your face te zijn. Nee. Ja, dat was heel prettig. De activiteiten zijn laagdrempelig. En ja, zeg maar, je kunt het mogelijk als Einzelganger zelfs beleven. Gewoon op jouw manier, zoals je dat wil. Ja, zeker. Maar ik kan me ook voorstellen dat, ik bedoel, die jongeren moet je wel bereiken. Ja. En hoe hebben jullie aan bepaalde strategieën om ook die jongeren die op hun zolderkamertje zitten misschien wel half wegkwijnen door de coronacrisis te bereiken? Nou, de strategie is dus dat we kijken van wat is al aanwezig, hè? Zoals dat platform Never to be Alone, dat haken we daarbij aan, want zij kennen ook weer wat meer mensen. De naam zegt het al, Never to be Alone, dus vanuit Almelo zeg maar proberen ze hier voet aan de grond te krijgen en dat doen we dan samen. Ja. Wat is je persoonlijke hoogtepunt tot nu toe van dit project? Nou, ik vond het wandelen wel ontzettend leuk. Ik hou zelf van wandelen, maar het was ook heel grappig. Want we moesten op een gegeven moment tussendoor touwtrekken, knikkeren, bootcampen, voetballen. Dus in één keer moest ik ook aan de bak, want ik doe met alles mee natuurlijk. Ik heb ook gedanst, hip-hop en weet ik veel wat. Dus de spieren moesten los. Maar zoals dat van gisteren, die wonden maken. En gisteren hadden we ook nog een TikTok-workshop van Lola Pani. Zij is een bekende TikToker uit Almelo. Ja, ook weer superleuk. Ik leer daar ook weer heel veel van. Ik wist helemaal niks van TikTok. Ja, je wordt zelf ook weer helemaal, helemaal jong. Ja. Ik zeg ook steeds van, jongens, je moet me echt even wat vertellen. Want dit begrijp ik niet goed. Nee, geweldig. Hoe werkt dit? Ja. Jongeren kunnen zelf met initiatieven komen, hè? Zeker, ja. Als jongeren nog ideeën hebben, we hebben nog wat geld. Dus kom vooral, ja. Ja, ik wou bijna vragen, ja, waar moeten we dan aan denken? Maar dat is juist aan hen. Van, het kan niet gek genoeg blijkbaar als ik denk aan die bloederige workshops. Nou, gek genoeg. We moeten natuurlijk de coronaregels in acht nemen. En wat mag er, wat kan er? En is er budget voor? En kunnen we daar professionals voor inhuren? Dus dan, we faciliteren graag. Precies, ja. Nou, aankomende dinsdag een nieuw hoogtepunt in deze serie, namelijk die Crazy 88 Challenge. Waar kunnen jongeren zich melden als ze mee willen doen? Bij crazy88@hartgaan053.nl. En is het dan crazy met een C of met een G? Met beide. Oké. Okay. Klopt heel goed dat je het zegt, want we hadden even een foutje gemaakt. Toen werd het met een G. Toen dachten we, dat is niet goed. We hebben beide nu, dus je kan je bij beide opgeven. Heel goed. Ja. Audrey Hoemakers, dank voor de komst en heel veel plezier verder met het project. Graag gedaan. 1 Twente vandaag. Zo. Nou, we hebben even een kleine studiowissel doen. Ja. Audrey die gaat de studio vriendelijk toch dringend verlaten. En Ernst Bergboer, de man die vandaag de column heeft, de afsluitende column. Kijk wat anders. We zwaaien Audrey Hoemakers uit. Tot de volgende. 88 opdrachten, Niels. Ga je meedoen? Nee. Maar jammer. Ja, ik ben ook denk ik niet meer helemaal de doelgroep. Ik ben ook bang dat hier nog een en ander aan werk moet worden gedaan. Wat dat betreft is elke werkdag bij 1Twente een Crazy 88, kan ik je vertellen, Ernesto. Dat ken ik inderdaad, maar wel leuk. Wel. Ja, Ernst Bergboer, welkom jongen. Dit keer niet voor een corona-update, nee. Maar voor iets heel anders, een column. Doen we niet meer corona-updates, althans voorlopig niet, hoop ik. Uit het hart geschreven? Uit het hart gegrepen. Ik ben ontzettend benieuwd waar je mee komt, ik heb echt geen flauw idee. Het is eigenlijk een week of twee geleden al geschreven, maar ik mocht niet eerder. Maar bij deze, ik voel me gediscrimineerd. Beste Ernesto, lieve Niels, beste Niels, lieve Ernesto, lieve jongens, collega's, beste rest van de wereld, lieve rest van de wereld en Marley, alle andere vrouwen. Ik voel mij tekort gedaan, ik opzij gezet, gediscrimineerd. Ik hoor je denken, wat een ontzettend verwend mannetje is dat die Bergboer. Gast, jij hebt alles wat je zou willen wensen. Zondagskind, gouden lepel leberaar. En gelijk heb je, is ook zo, I plead guilty. Maar dat is dan net het probleem. Juist daardoor voel ik me gediscrimineerd. Niet door jullie, of door welke andere mensen dan ook, maar door het lot. Ik ben blank, rijk, relatief dan even, voordat je op gekke ideeën komt. Ik leef in vrede, ik ben man, bij mijn beste weten zelfs hetero. En geloof me, dat heeft zijn schaduwkantjes. Het betekent namelijk dat ik me over vrijwel alles wat er in de wereld echt toe doet, alleen maar vanuit een ongelooflijk bevoorrechte positie uit kan spreken. Ik heb makkelijk praten. Altijd. En wat ik ook zeg, het is bij voorbaat pedant. Dat mensen met een kleurtje net zo waardig zijn als ik. Dat mensen die bittere armoede en ongelijkheid door een ziek mondiaal economisch model en oorlog en geweld op brakke bootjes ontvluchten, dat die net zoveel recht hebben op een goed leven als ik. Dat vrouwen geen gleufdieren of objecten zijn en natuurlijk hetzelfde salaris moeten hebben als mannen. Dat mannen en vrouwen en alles daartussenin ook met gendergenoten zouden moeten mogen tongzoenen op een terrasje als de lente kriebelt en dat coronagedonder voorbij is. Het is altijd bij de gratie van een kleine god op een zonovergoten wolk van gelukzaligheid. En dat is kut. Excuse, dat is kloten. Kan ik er wat aan doen dat ik ben wie ik ben?
dacht het niet. Ik ben er wel klaar mee, eerlijk gezegd. Lot, je kan me wat. Ik vind er wat van en ik hou me even niet meer in. Nou, ik doe er eentje, want anders wordt deze column te lang. En ik doe deze omdat ik dochters, bonusdochters, allerlei soorten dochters heb en vriendinnen en vrouwelijke collega's. En omdat ik van vrouwen hou, maar dat had ik al gezegd. En omdat dit pas geleden weer eens dichtbij kwam. Veel te dichtbij en dat raakt me. Komt-ie. Mannen, jochies, kleuters met witte, glimmende, kaalgeschoren koppen of zwarte baarden of Caribische krullen of wat voor verschijningsvorm dan ook, blijf godverdomme met je poten van vrouwen af. Begrijp je dan zelfs niet dat het feit dat jij wat meer spier dan hersenmassa hebt niet is bedoeld om hen te molesteren of aan te vallen, maar om hen een beetje te beschermen? Oetlul, nu hebben ze pepperspray en harlak en sleutelbossen en een cursus klotentrappen nodig om zich jou van het lijf te houden. Mentale oogkleppen en oordoppen om je gebaren, je gefluit, je gesis te ontlopen. Respect, man. Luister, gast, als een vrouw je leuk vindt, merk je dat gauw genoeg. Merk je niks of het tegendeel, dat is meestal dus, kappen, meteen. Lastig voor dat 5,5 centimeter pikkie van een ego van je, omdat je vriendjes om je heen staan? Zoek hulp, gladiool. Val geen vrouwen lastig, hoe ze ook gekleed zijn. Wat een gelul dat meisjes geen naveltruitje zouden kunnen dragen. Of hoe zo'n ding tegenwoordig ook heten mag. Dat ze 's ochtends bij de klerenkast bijna automatisch ingewikkeld moeten doen over de vraag of ze dat rokje, dat broekje, dat décolleté wel of niet gaan doen. Wel ja, laten we een wet aannemen die bepaalt dat Zara en H&M en hoe die fucking ketens dan ook mogen heten alleen nog maar hobbezakken en tuinbroeken mogen verkopen van jute of van canvas. Lekker stug en vormloos en stevig. Nee, dat is de oplossing. Daar wordt de wereld beter van. Flikker op. Over flikkers gesproken, blijf snotvernonder je ook met je wit-Russische poten van de... Poten? Oh nee. Ik zou er maar eentje doen. Goed dan. Even rustig worden. Oké, afsluiting. Komt-ie. Als er een God bestaat, of Allah, hoe die scheppende, alwetende, alomtegenwoordigheid dan ook zou heten, en ik behoor tot de beklagenswaardige categorie die er nog in gelooft ook, dan zou ik willen dat hij de aardas 180 graden zou draaien. Of beter nog, dat hij de bevolking zou wisselen. Noord naar zuid, west naar oost, de rest, banken, winkels, welvaart, logistiek, kennis, hulpbronnen, blijft waar het is. En dat hij ons dan met zijn divine penseel, waar hij de lucht ook zo mooi mee schildert, een ander kleurtje zou geven. Of dat hij alle kerels vrouwen maakte, vrouwen, mannen, hetero's, homo's en andersom van mijn part, als bij toverslag, bam, gewoon voor een tijdje, om te voelen hoe dat is. Dat kan natuurlijk niet, maar we hebben het over God, hè, dus het is een idee. Nou, ik ga ervan uit dat zoiets niet gaat gebeuren, zo verstandig ben ik dan ook wel weer. En als hij of zij of het dat niet gaat doen, dan moeten we zelf maar aan de slag. Een beetje voelen hoe het is, bedoel ik. Een beetje verplaatsen in anderen. Probeer je voor te stellen hoe dat zit. De schoenen van iemand anders. Ik geef toe, het is niet helemaal hetzelfde als wanneer God zou doen wat ik voorstel. Maar het is in elk geval iets. Een beginnetje. Misschien wel het best denkbare alternatief. Zo. Ik heb gezegd. Wij hebben gehoord. Wij hebben gehoord, we hebben gezien en over zien en horen gesproken. Vanavond gewoon weer op televisie, elke 2 uur vanaf 8 uur. Dus 8:10, 12, ga maar zo door. En uiteraard op 120.nl. Zometeen Henk Ketting, dankjewel en graag tot morgen.